ik ben Manuel en ik hou van twee dingen. Van drop en van innovaties. Nou, en over die laatste maak ik een serie. De bouw maakt het slim. En ik ga op zoek welke grenzen de bouwers in de bouw en infra verleggen. Ga je mee? Renoveren en vervangen van infrastructuur. Hoe doe je dat eigenlijk? En hoe doe je dat op een innovatieve manier, zodat de weggebruiker daar het minste last van heeft? Ik ben op weg naar Volker Wessels Infra in Utrecht. En zij hebben daar een complete digitale nabootsing gemaakt van het te verbouwen object. Een digital twin. Eigenlijk een soort digitale Frank en Ronald de Boer. Alleen dan met bouwkundig inzicht. Volgens mij is het Marco, of niet? Ja, dan moet jij Manuel zijn, denk ik. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. Ja, ik heb hier een hesje en een helm voor jou. Want ja, jij mag... Met je mooie gele jas zie je niet zomaar het werk op. Dit is niet opvallend genoeg? Nee, het is niet opvallend genoeg. Dankjewel. Waar lopen we nu naartoe? We lopen nu naar ons project toe. En je kan daar eigenlijk helemaal niks van zien. Oh, super gaaf. Ja. We staan hier naast de busbaan, vlakbij de brug. Ja. Wat is nou precies de innovatie? De innovatie wat we hier gedaan hebben is echt helemaal vanaf het begin. Hoe het was, hebben we ingemeten, van daaruit een model opgebouwd. Om uiteindelijk zeg maar, het project wat we hier aan het bouwen zijn, dus een busbaan met een brug, zo optimaal en zo voorspelbaar mogelijk te bouwen. Zodat we zo min mogelijk hinder hebben. Ja, daar hebben we een aantal stappen in gedaan. Dus eerst het inscannen, uiteindelijk 4D plannen. Dus uiteindelijk wat we het ontwerp gemaakt en in stukken gehakt, zodat we het ook weer konden gaan bouwen. En dat noem je eigenlijk met z'n allen bij elkaar een digital twin? Alles bij elkaar is dat een digital twin. Ja, en dat betekent dat we een compleet gedigitaliseerde omgeving hebben, waarin we alles kunnen doen, zonder dat er hier buiten al wat gebeurde. En versnelt dat dan ook het bouwproces? Ja, uiteindelijk wel, want we hebben alles al gedaan achter ons bureau. En wat maakt het hier ingewikkeld? Nou, één, we zitten midden in Utrecht. Dus dit is een hele drukke plek waar we hier zitten. We hebben hier zowel ons wegendeel, maar ook het hele beton van de doorgang verderop en een brug. Dus het is alles bij elkaar, is het een complex project in een moeilijke omgeving. En als je nou naar de toekomst kijkt, waar gaat het dan naartoe? Wat is dan de volgende stap? Ja, wat de toekomst is, wij doen in iedere fase doen we natuurlijk ons model verrijken met alle data en alle ontwerpen die wij hebben. Dus naar de toekomst toe willen we natuurlijk ook naar het onderhoudsdeel gaan kijken, zodat we ook voorspelbaar onderhoud kunnen gaan doen. Zodat uiteindelijk de brug gaat aangeven wanneer die in storing gaat. Dus niet dat die in storing is, maar wanneer die in storing gaat bijvoorbeeld. Of wanneer het asfalt vervangen moet gaan worden met sensoren erin of met, gewoon met de besturing van de brug zelf. Nou, die data die willen we naar binnen halen en daarmee verrijken we onze twin weer. En zo maak je eigenlijk de cirkel helemaal rond. Ja. We staan hier gewoon op de stoep. Waarom moet ik nu een oranje hesje en een helm op? Omdat dit allemaal onze werkomgeving is. Dus wij zijn hier nog aan het werk. Dit is onze projectlocatie. We zijn aan het werk, mensen. We zijn aan het werk. Ja, we zijn aan het werk. Het is tijd voor de volgende innovatie. Ik ben op pad naar Holten. Dat ligt ergens in Oost-Nederland. En daar zit het bedrijf InfraFocus. En zij doen ook iets innovatiefs op het gebied van infrastructuur. Zo, het was even een klein stukje lopen. Maar hierbij verlaat ik het Pieterpad. En ga ik op zoek naar Martin van InfraFocus. En dat is Martin. Wat doe je precies met InfraFocus? Ja, met InfraFocus brengen we de openbare ruimte in beeld, in de breedste zin van het woord. Dus dat doen we met de camera's, met de grondradar ondergronds en met de LiDAR. Om eigenlijk de conditie van de weg in beeld te brengen. En waar zit dan de innovatie in? De innovatie is dat we dat rijdend doen met een voertuig. Normaal gesproken doe je dat met de inspecteurs op de weg. En dit voertuig verzamelt getallen, dus die zijn hard. Nou, en daar kun je dan ook beter op sturen als het gaat om onderhoud. Ja, dus kan je, als je in de grond kan kijken en al die data kan verzamelen, kan je ook veel beter voorspellen waar er bijvoorbeeld aan de weg gewerkt moet worden. Ja, klopt. De innovatie van dit systeem is dat we een aantal jaren achter elkaar de metingen doen. Waardoor we een voorspelling kunnen maken voor de komende 2 jaar of de komende 5 jaar. Met betrekking tot de conditie van de verharding. En als je nou vooruit kijkt in de toekomst, waar gaat het dan naartoe? Dit is de start eigenlijk van wat ook wel genoemd wordt predictive maintenance. Dus zeg maar conditiegestuurd onderhoud, alleen dan in optimaal vorm. We gaan hier veel verder mee dan dat we ooit hebben gedaan.
Nee, je kunt big data analyses doen, kunstmatige intelligentie toepassen. Nou, dat zijn allemaal technieken die nu beschikbaar komen. Nou, we verzamelen zo'n 200 tot 300 gigabyte per dag. En dat is door een mens niet meer te bevatten. En dat is ook waar we dan kunstmatige intelligentie voor gebruiken om die data nader te analyseren. Ja. Nou zeg je, dit levert dus heel veel data op. Dat moet allemaal verwerkt worden. Dat is waarschijnlijk meer werk dan alleen even een rondje rijden. Ja, de verhouding tussen inwinnen en uitwerken is ongeveer 1:4, 1:5. Als we full options rijden. Daar zie ik in de toekomst wel hele grote vooruitgang met de toepassing van kunstmatige intelligentie. Ja. Mooi verhaal. Ja. Heb je ook een bonnetje? Een bonnetje? Het voelt toch een beetje als een taxi dit.